بدي احط لك شغله كثير حلوه على شعرك. شو؟ هي مو هلا، هونيك من دون ما اكون عم صور. هالو. Hi. Hey. So, Martijn was asking if you want to eat with us tonight. Yeah. If you like that. Pizza. Yeah. Pizza? Yeah. Whatever. We're hungry. You Sana doesn't want pizza. No? What you want? Kebab? No. Doner. No. Ze beheersen het Nice. Ze vullen de journaals. Vluchtelingen. Op dreef door oorlog en armoede en op zoek naar veiligheid. Elissar, Hilal en Sana uit Syrië wonen sinds vorig jaar in het AZC Venlo. Ze lieten alles achter en na een lange reis over land en zee belanden ze in de binnenstad van Venlo. Precies op de 11e van de 11e. Niet zomaar in de datum. De jonge Syriërs vielen midden in de opening van vastelovend. En het trio nam het besluit om te blijven plekken. Vanaf nu leed er toekomst in Oostland. Where are we going to work? On the big snake. It needs to finish today. لازم نخلصها لهي اليوم. هاي. Deze is nog klaar. Wel, ja? Papier. When you see like these people around you, sure you will be happy and you will forget everything. You will try to forget. Now I started from the 0 point, and I always look in front of to build my own future for me and for my wife. I don't look behind me. Hey Sarah, dankjewel. Ja, die kwamen binnen 20 minuten, hadden ze een stofjas aan en stonden die te plekken. En toen hebben we voor de gang gezegd, oh, hier komen ze weer. En ik dacht van, oh, waar is alweer heen? Ja, ik kan het niet anders ook wel voorstellen. Als ik de hele dag door bij elkaar op de lip zit, dan is het ding ook al blij, is er gewoon een keer goed kans. Dan snap ze ook wel waarom dat die hier af en toe zo rondfietsen overal, als we al een fiets hebben. Wie wil blaadjes? Wie wil blaadjes? We will notches. I'll give you 3 minuten. Ik heb het idee dat ze een bewuste keuze maken om door gewoon weg te gaan, toch? Zeker weten. Zeker weten. Ja. Er zit ook wel veel angst bij je. Ja? Dat mijn idee wel. Angst in de zin van? Ja, dat ze door makkelijk bijvoorbeeld gekidnapt zouden kunnen worden. Of dat er zomaar een bom op die neus kan vallen. Of dat ze gewoon niet veilig zien. En dan gewoon een stap maken, een paar duizend kilometer verderop. Ja. En wat beduidt dat met de groep? En aan het begin was iedereen een beetje sceptisch. Van, ja, motten die heen? En Asielzoekers. ja, dan kreeg ze van die opmerkingen van, ja, dan laat ik mijn portemonnee wel toe, ja. Dat is wel een beetje van zo'n ja, een beetje flauwekul ook misschien wel. Toen die hier kwamen, dacht ik van, zoals het hebben. Dan komt natuurlijk iedereen met zijn zegje, dat heeft wel een mening. Maar zelfs degene die daar een mening over hadden in eerste instantie, die draaien bij. Die zeggen dan ook van, ja, dat zien gewoon normale mensen, die kennen er anders in doen. Ja, zo is dat. Maar ik denk dat dat het probleem van tegenwoordig is. Iedereen vindt maar wat. Ik ben voor heel veel mensen blij dat vinden niet ruimte in beslag nemen, want dan was het te klein. What was it the last? What is it? Like that you were the last one. آخر واحد. آخر واحد. آخر واحد. And ورق. It's mean papier. ورق. Oh ja, papier. Warak. ورق. Oh ja, en Jansoen. Jansoen. I will never forget it. Jansoen. I always ask the people, like here, what this name by language.
What is Spanish? Mug. Glue. Line. Kwast. Quast, Yeah. yeah. Other thing. Now I put the white here, and then after the white paper dry, the Martin will coloring it like the dolls there, and then we will surprise you by our vegan car. Okay, but what is it? It's a secret. Huh? It's a secret. Really a difference when it is white Yeah, or skin. yeah. When we were working on it, I didn't imagine how the final result. Yeah, When you never see see it, that, yeah. When you see it like this, you can't imagine. But when it is colored, it's very different. Do they ask a lot about you? Where you from? How you came here? Or Not really, no. If we would like to speak, they are hearing, but they are always kind of anxious of getting too much in privacy. And our experiences are not very happy experiences, so it's, yeah, sometimes it can be sad, so they are considering this part. and is it sure that you can stay, Elissa? Well, we're waiting the procedures, so You have hope, yeah. and you will hear that in a few days, or weeks, or months. I don't know. The lawyer will call me. He said whenever I'll get the result, I'll contact you. You don't know when. No. That's us zover? Okay, let's go. The old Mexican people, they called Aztec. They have their culture, and our idea here depends on their culture, old Mexican culture. So you are Syrian, working in Holland on a Mexican culture. Yeah, it's difficult. Hey, lieve plekje, ik wil niet sterven. leg de blaadjes op. Hey, lieve stoel. Hey, lieve plekje. Zie je het sneller? Ja, misschien wel. Het zal niet om. Want mijn zolen zitten vastgeplekt in alle molen. Zo heb ik met de vaste woorden. Alle tijd. Oh, so, a difficult night, I think. Today, yeah. Not much sleep, I think. I can't stop thinking about tomorrow. Yeah. Other thing, maybe yes, maybe no, maybe yes, maybe no, maybe wait. 50-50. Do you hear tomorrow if you can stay here in the Netherlands or Tomorrow we will know. They don't tell. Sometimes the lawyer know and call us, but for me, nothing. Till now, nothing. Are Tomorrow waiting. you know, right? Yeah, tomorrow. Yeah. Tomorrow we Yeah. will know. Oh, okay. It's very exciting. Yeah, very excited and difficult and Yeah. Can imagine. we hope the best. I think the decision will be yes. It's my feeling from inside, you know. It was a difficult interview, but the people there, they do their job. They are nice people, but it is their job. And I think
they have to be sure that the people really from Syria, or they came from Jordan or from Lebanon and say we are Syrian. There is a space. There is space? Yeah, there is a space. Many of things move, like the eye. I love it. The eye moving. We check it if there's space between these two dolls to be sure that nothing will happen. Syrian friend. Thank you. I am our Dutch friend. They tell us in the IND it's okay. We can stay. Our situation, it's okay. Yes, I have heard. Hey. Thank you. You are now a Dutchman. Yeah, we are now Dutch. What part did you work on? This one? I think, yeah, the ear of this one. That's your ear? My ear, yeah. With earrings. Okay. And this one maybe? That one also. Yeah. The big one there. I remember. No, that one. The big one and the others. Yeah. Over the tractor. And some of the dolls inside. Okay. Yeah. Are you and Sana satisfied? Yes. Ask her. راضيانة أنت عن النتيجة اللي طالعة؟ Yeah. Fantastic. Yeah, we're really impressed. It's beautiful. When we started working, we didn't imagine that how it will look like at the end. But now, we're really impressed. الورق هذا اللي كنت عم اقول لك عليه. الابو الاباعة الالماسات، الاباعة الزرقاء السماوي، ايه، هاي الاباعة بتطلع لفوق وبتنزل، ايه، فلما وهي عم تفتل فهي طلعت لفوق على هذا الكبير بتصير كثير قريبة من الدقن. Schminken. Yeah. Colors on your face. Schminken. Ja. Die drie, dat zijn schitterende mensen die enorm enthousiast zijn. Die zo snel mogelijk willen integreren, die het hier in Venlo helemaal naar de zin hebben. En eigenlijk alles mee willen maken en proeven wat Venlo heet, of Velde in dit geval. En ook eigenlijk liefst zoveel mogelijk mensen willen leren kennen. Ze kwamen op de 11e van de 11e op het bij het Stadhuis terecht en vroegen zich even van wat gebeurt hier. Nadat ik dat uitgelegd had wat vastelovens betekende, waren ze heel erg geïnteresseerd in dat stukje cultuur in Venlo. En heb ik er een keer meegenomen naar deze wagenbouwersvereniging, waar mijn zoon onder andere meebouwt. En ze waren gelijk enthousiast en vroegen van mogen we meehelpen. En vanaf die tijd zien ze de vaste plekkers van boeit niet. Honestly, without you, we've never seen this. No. Yeah. And Sana yesterday told you she feels like you are her mother. Yeah. Thank you, babe. Yes. I could be your mother. You're the best. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Just decorate. And but watch good where the boys have it on the body.
Because the bones need to be on the outside, not on the pretty side. Ah, yeah, I understand you. Yeah, I understand you. You can do it? Yeah, I will try. Thank you. Nu, naarmate de tijd is verstreken, heeft iedereen ook persoonlijke gesprekken met zich gehad. En dan merk je echt wel dat het goed wordt opgepakt. Weet ze al wat leed, Syrië? En ik denk als ze de meisjes zouden vragen van wie is mag dat eens aan op de wereldkaart, zo denk ik 90% niet kennen. Sorry jongens. Milan en Elisa die gaan morgen mee als garde. En dat betekent dat we hebben een garde en die lopen altijd neer voor de wagen. Daar we speciale jassen, mutjes, sjaaltjes voor. Voor de veiligheid van de toeschouwers langs de weg, zoiets? Ja. See you tomorrow? Yeah. Put warm enough clothes. Put warm enough clothes. Yeah, tomorrow. And don't put anything on your face. Yeah. And don't forget the lashes. The lashes and the other clothes, we'll bring it with us. Also, yes, for after. Yeah. If you want, you can join us with it in the cafe. Of course we will. We like parties. Yeah. So enjoy the rest of your day and see you tomorrow. Yeah. Tot morgen. Bye bye. Tot morgen. Bye bye. Doei. No, I'm happy. This is my first time. Lak met letters. Oh, heb je? Ja. Oh, super. Nou, dat is dan ding alleen voor deze optocht. Je moet voor de volgende optochten dan mannen. Ja. Wat is het net als we pakken? Gewoon een schmink uit. Nee, ik hoef niet. Ik ben niet. Maar dit kan echt dus. Voor mij wel. Of we moeten nog op willen eten, dat mag. Oeh! Wow! Nice! Scary. It's for memory. Not to smile too much. I can't don't make my stripes right. I get round stripes at that moment. Ik zal er wel vanaf weten. Ik hou rekening met jouw wens. Sometimes, like in Brazil, we have Brazilian carnival. Oh, het is knap. Net. Ik heb wel een broodje. Mayonaise curry. Every community hostage to Dutch community. That not all the Syrians are the same. Yeah, that's my problem. What I have with the Dutch people at the moment. I mean, there's always a lot of bad people and a lot of good people. I mean, that's the same for the Dutch people. In every community. Ja, die is van Petra, ja? Yeah, where are the boys? From Mel? There are these two. Yeah? Yeah. Better, hè? Brilliant. Mooi. On the street. The street? Are you ready? Yeah, I'm ready. Yeah.
Ja, ready. Als de klenderbleedjes vallen naar de intree van het jaar, komt het langzaam in beweging, want dan moet weer alles klaar. En we tellen zoveel weken, zoveel dagen, zoveel år. En dan breekt voor ons dat sunken alweer door. Wie een korte hete zomer in een ozelige tijd, zo is onze vastelovend en de wilde we niet kwijt. Even dat sunken op die snuitje, wie een kersmulke op de wang. Ja, voor anderen nog van druimen, och dat hebben we al lang. Very nice. Thank you. You have help there, man. You're building this. Yeah, you we were building this. Yeah, we were help. Very, very nice. Very Thank you, beautiful is that. And the beautiful girls. That's my wife. It's my lady. Is that your lady? Yeah, you, my lady. I want to marry her. No? Marry? Yeah. My wife. Okay, have a nice time. Bye-bye. Bye. They ask us, where are you from? We answer, we are from Syria. You help the people here? We answer, yeah. They say, great, moi. They say, moi. My Dutch. You're proud? Yeah, I'm proud that I'm one of this team, this great team. It's called kibbeling. Italiaan? Lekker? Volgens mij wel. Ja? Oké. It's pig. I think. I'm not sure. Oh no, sorry. No, I'm not sure. Ah, sorry. Okay. Don't care. No, okay. Hey, smile, hè? De eerste prijs, Bedewaarders. Is voor Ruud Lee. I want to say something by my language. شكرا هولندا، شكرا لأصدقائنا الهولنديين، شكرا من أجل كل شيء. Thanks Netherlands, thanks for our Dutch friends, thanks for everything.